gehad. Zo, en dan krijg je testen die hier zitten, die krijg je jongen al in. Zo, dan kom ik van de andere kant al. Die daar, die is daar een burger, die pak ik dan jongen weg. Kennen jou ze nou allemaal? Nou, de meesten wel, ja. En kennen ze jou, hè? Hoe dan het meer wel. Ja. Optimaal. Een koffiemout. En witte brood. En bruine brood. Zo, dus betaal het maar niet één keer in de week. De licht, hè? Die moet Ja, dat neem maar. Ja. Ja, dat is het. Ja, maar ja. Volgende er even in. 22 een eltje. Ja, kom ik gauw eens even bij zitten in de wijn. Twakker wie gref en als ik nog meer nodig heb, dan vaker. Want hij komt hier 7 al dagen daar. Ja. Zo? Dus jou zullen ze iets aan ze wel missen. Ja, want ik ben hulpbehoevend en ik ken ze vol meer. Ik kom net meer, ja, alleen nog mijn taxi bij de door van mijn oor net. Ja, jong, maar ja, Thomas, zeg je het Neeltje, hè? Ja. Voorzichtig aan. Ja. Nou, kijk eens aan. Hoi. Kan ze aan Neeltje? Ja, ja. Alsjeblieft. Nou, dan is je toontje in bed. Goeie reis. Doen we, bedankt, hè? Ja. Hoi. Dit is nou de echte laatste mannen, hè? Ja, jammer genoeg wel. Ja. Ja? Ja, vind ik wel. Ja. Het docht je wel wat, hè? En vooral dan zo'n verhaal, ja, hè? Dat is, ja, daar heb ik zwiebelen een beetje, ja. Dus, ze zijn nou het meest kijk, ik bedoel, maar die maar ja, niet de stekel letten, hè? Vind ik net leuk. Nee. Jo. Nee. Maar het mat, het kan door. Je moet een keer een punt erachter zetten, hè? Hoeveel pannen zijn je? Nou, dan was het lekker saai. 25. En Ja, 25, mooi, alsjeblieft, dank u wel. Wat is iets van man? Fijn, nou rustig man, altijd plezierig. Nooit missen. Nee. En ben ik goede klant van je geweest. En dat, ja, dat regelt je. Nou, hoi. Ja, hoi. Ja, maar daar is nog een kikker. Nou, denk het al. Maar ik ben wend. Vroeger ik altijd rookt en daar ben ik ook aan. Nou, schat, joh. Is mij die kan doen. Goeie. Een stukje komijnenkaas. Ja, maar je gaat aan op aan je, hè? Ja, joh. Ik heb in 88 een hernia gehad. Nou, en toen bracht hij het me gewoon in de kelder, het spul. Nou, makkelijk toch? Nou, zei hij, zitten. Tot vrijdag. Tot vrijdag, hè? Joe. Hoi. Wat vond je op het mooiste aan dit vak? Zelfstandigheid, hè? De vrijheid. Je krijgt vogels, hè? Je vliegen over alle daken heen als waarde, hè? Ik vind dat schitterend, hè?
Wat gooi je? Ben je hem de voorjaar schoonmaken aan het wan? Ja, de auto is weer een beetje fris erbij. Heb je het een puinhoop? Ja, natuurlijk mooi waar. Sinds je er even bij, dan de boel weer een beetje skin. Ja. Nou, je bent hulp genoeg zoek wel. Ja, daar ben je weer meer dan ook te helpen, hè. Ik vind dat ik leuk om eventjes nog wat verder te knoeien en naar de binnenkant te poetsen. Dus Wie het nodig? ja, het is zeker nodig. Het wordt altijd te lang van je daar even maar naar gaan gaan. Dus ja, hoop in een uur de auto en nou, wat strieën mooi van de ponies en als het wordt, dan, ja, dan wordt het down ben. Als het echt nodig is, hè, je zei dat je elkaar van matten werden is even nodig, dan is het eigenlijk al te laat, maar ja, kleer. Hoor het er net laatst van. Ook wel poetsen, hè? Hey. Sjoukje, je mag zo wat zeggen. Wie het heel smarig sjoukje? Wie het heel smarig? Ja, hè? En wat poetst je nou? De door. Eigenlijk zei ik de achterkant al die. Dus die is nou skin? Ja. Mooi. Nou, dan mag het maar even verder. Succes.